Hoi. Komt erin. Ja, wij zijn een stichting die vangt mishandelde en verwaarloosde dieren op. En die rehabiliteren we, die socialiseren we. En dan zoeken we daar weer een nieuwe eigenaar voor. We hebben dieren die binnen worden gebracht, dat kan eigenlijk van alles zijn. Hè? Vogeltjes, duiven uit het nest gevallen, egeltjes. Maar voornamelijk bij de stichting hebben we honden, katten, schapen, konijnen, kippen. Ook wat knaagdieren, zoals chinchilla, vogels, eigenlijk van alles. Ik ben nu even een noodkooi aan het pakken, want ze hebben net een kraai binnengebracht. Dus ik heb nu een noodkooi en daar gaat hij eventjes in. En die blijft bij ons. Die blijft bij de stichting, de kraai. Omdat hij heeft geen pennen meer. Dus dat betekent dat hij ook niet meer kan vliegen. Daar kan hij ook goed roepen. Ja, het is een fanatiekeling hoor. Ja. Jacco, we noemen hem altijd maar Jacco. Jacco? Dat hij niet zo kunnen, hij heeft altijd kunnen vliegen, dus ik denk... Dat kan zijn dat hij gewoon per ongeluk zijn pennen, of dat hij gestoten heeft en dat hij dan zijn pennen kwijt is geraakt en dat ze gewoon weer aangroeien. Ik denk dat het allemaal van individueel, allemaal datzelfde dingetje, dat hij mag die sprongen en dan gebruikt hij zijn vleugels en elke keer die pennen breken. Ja. Dat denk ik.